Het Rotterdams Filharmonisch Orkest heeft gisteren in samenwerking met Villa Sapacara een theaterstuk genaamd Feest in Alacondrestraat, opgevoerd in Theater Thalia. Het publiek werd daarnaast ook flink geamuseerd door de kathedraal koorschool en muzikant Jason Eduaite. Tijdens de voorstelling brachten de formaties enkele nummers, zoals het welbekend Surinaams lied Simme Simme, die goed in de smaak vielen bij het publiek. Het Filharmonisch Orkest bestaat sinds 1918 en telt meer dan 100 leden, waaronder tientallen violisten, cellisten, contrabassen, hout- en koperblazers en slagwerkers, harpisten en 3 dirigenten.